Als het net hier raakt, je lost alles. Je rol achter. Strijd die kar niks man. Maar hoe dat hier vinden? Hoe? Zo die kar afrollen. Ai, sugar. Kijk die vooraan hier. Ai. Weer is die lekker om aan een zwart mensen rapporteer, man. Nee, no ways. Hoe? Ja, die man is een kak. Daarvoor ook. Ja, daarvoor het niks gestaan. Het net niet kom staan. Hey man, the bak is still on. You nam solo it. Hier het ons my fucking damages gemaakt.